Nou, we zijn een aantal keer bij elkaar gekomen, Akinang, het bestuurskantoor. En daar hebben we met elkaar een strategie afgesproken, minister Hasi. En wie wat gaat doen. Dus importantie dat we met elkaar een plan maken en dat we dat niet te snel gaan doen, niet zomaar dingen gaan doen, hanteren een structuur. Dus we ruimen eerst op, we maken eerst problemen inzichtelijk en daarna treden we op het vraagstuk. En dat hebben we nu gedaan met auto's, auto's die verkeerd geparkeerd zijn. We hebben het gedaan met het schoonmaken, zorgen dat de omgeving er schoner uitziet. En het meest hardnekkige probleem, daar ligt er dan. Dus de mensen die hulp nodig hebben. En dat is iets wat we nu met elkaar, met de verschillende partners, nuestra papia en busca een solution. Pero dit is een hardnekkig probleem. En voor mij is het belangrijk dat als je dit doet, dat het ook een duurzaam effect heeft. Nog gewoon, je doet iets even snel, maar nu is het zo en morgen is het weer terug. Dus het is important dat kunnen staan in connexion, kunnen tour, ting eenzelfde lijn, pak ik aan. Ja, en ze terecht is een probleem. Nou, eigenlijk instanties, pero een strafbaar feit of iets dergelijks kun je niet iemand van straat halen. Mensen moeten eigenlijk vrijwillig meegaan of dusdanig overlast of overtreding voordat we wat kunnen doen. Pero, wanneer men bisa naar prome, als het heeft geen zin als je mensen even weghaalt. Het sluit dan eventjes op en daarna zijn ze weer op straat. Dus wat we doen is we kijken zowel met onze collega's hier, maar ook met partners bijvoorbeeld in het buitenland om te kijken hoe we mensen echt duurzaam kunnen oplossen en met elkaar het probleem verhelpen.